zit nog aardig in de kerstsfeer. Ja, zeker. Want dan konden jullie een beetje laat op visite komen. Normaal is het dan rond 6 januari dat ik het opruim. Een oude buurvrouw van mij, die rommelt op die rommelmaker, zou ik maar zeggen. Kwam met een molentje aandragen, of dat niks voor mij was. Dus dat heb ik zei, ja, dat is wel, ken ik wel wat mee. En toen, een paar weken later, kwam ze met een ander huisje. En ik denk eens op internet kijken wat er nog meer van is. Nou, een hele catalogus vol ervan. Nou, toen kwam ik op het idee, nou, ik ga dat sparen. En ja, zo heb ik die Elfsteden toch bij elkaar gespaard. En daar ben ik nou 2 jaar mee bezig. Ja, en hoe voller het is, hoe leuker het wordt natuurlijk. Zelf was ik vroeger ook een vervent schaatser. Ik vond dat prachtig, gewoon zoals de Friese hier omgaan met de Elfsteden toch. Ja, nou ja, als die gereden werd, nam ik een dag vrij voor. Dus zodoende dat, ben ik wel een beetje nauw mee verbonden. Met de Elfsteden en het schaatsen zelf. Ik heb vroeger kanker gehad. En kon niet meer werken, zoek je een hobby. Mijn zus deed altijd veel met de kerst. En ik heb er een beetje van afgekeken. En die versierde ook altijd het hele huis. En ik ook. Nu. Vroeger deed ik er helemaal niks aan. Daar had ik er geen tijd voor. Ja, kerstboom zetten en dan is het klaar. Maar nu vind ik het leuk, kerststukjes maken, je huis helemaal versieren. Ja, dat vind ik gewoon prachtig. Maar het komt dus eigenlijk voort uit het feit dat u ernstig ziek bent geweest? Ja, ook om de tijd te doden, weet je. Je moet toch wat gaan doen. Ik ben eerst van het dak gevallen. Toen heb ik allebei mijn benen verbrijzeld. En toen werd ik ziek. Toen ik weer een beetje op gang kwam, toen werd ik ziek. En toen was het werk afgelopen. Maar ik ben ook niet de persoon die de hele dag thuis kan zitten. En zo gaan zitten, dat is niks voor mij. Dus ik moet wat te doen hebben. Heeft u er vertrouwen in dat er ooit nog een Elfstedentocht gaat komen? Nou, niet echt, maar ik hoop het wel. Nou woon ik in Friesland. Het is dichtbij, ik heb alle tijd van de wereld. Dus ik hoop echt wel dat hij er een keer komt. En dat ik ook kan juichen langs het water af. Dat hoop ik echt wel een keer.